We gaan weer voor een bijzondere knoop, de Double Glenny knoop. Dubbel omdat het twee knopen zijn. En als je het patroon goed krijgt, dan krijg je een mooie zigzag te zien. Het is wel een knoop die heel kort is, want je houdt nog maar zo weinig stoppels over. Dus je hebt hier een vest of een giletje of iets in die geest voor nodig om dit te kunnen dragen. Maar het is wel een hele mooie knoop, zeker met een gestreepte das. Niet iets wat je op een formeel moment zou dragen wellicht. Ja, misschien ook wel. Hij trekt al de aandacht. Goed. Korte zijde aan de linkerkant, brede zijde aan de rechterkant. En hou er rekening mee dat je heel veel stof gaat verbruiken. Dus je hebt de dunne zijde heb je ongeveer op de helft van je borstzak hoogte zo ongeveer. Je gaat rechts over links. Doe je nog een keer rechts over links en je gaat rustig aan naar beneden toe. En dat doe je nog een keer rechts over links. En bij deze laatste keer dat je rechts over links gaat, zorg ervoor dat je je vingers ertussen hebt zitten. Want zo dadelijk ga je hier nog een keer doorheen. Nu ga je rechts over links terug, één keer. En rechts over links terug voor een tweede keer. En na die tweede keer haal je hem midden door naar het midden toe. En brengen we hem net als bij een pret hier door het midden naar voren. Dat is één. Je kunt hem al rustig aan een beetje aan. Dan hebben we hier de tweede lus nog. Dus ook nog door de tweede lus heen. Corrigeren. Aantrekken. En je krijgt een leuke cilindervorm als stropdasknoop. Dit kan dan vervolgens uiteraard opgeborgen worden. En dan heb je hier de Double Eric Glenny. Ik vind deze dus gewoon niet goed. Ik moet zowel uitleggen als proberen een mooie knoop eruit te krijgen. Dus die ga ik gewoon nog een keer proberen. Deze hou je echt strak door die eerste twee, drie slagen. Zo. Ik zelfs dat ik nu één slag minder ga doen, dat ik hem hier tussendoor ga. Eén keer omhoog. Nog één keer omhoog.
En op deze manier hebben we de tweede keer de knoop gemaakt. Dit vind ik alweer een stuk beter dan net. Kraag omlaag. En hiermee een hele mooie aandachtstrekker. Een double Eric Glennie knoop. En hier komt de zigzag wel mooi naar voren toe. Eigenlijk zou ik een beetje... Ik heb iets te veel lichtinval, waardoor het donkerder wordt. Maar... Goed. Nou, je hebt gezien hoe het moet. Ik zal er zo nog een paar foto's van maken. Laat me weten wat je ervan vindt. En veel succes ermee.